Hey mensen, top dat jullie weer kijken. Ja, we hebben weer een experiment voor jullie. Jazeker, ik heb hier dus twee vaten. En die hebben we opgeblazen. De eerste, die hier staat, die kunnen jullie nog kennen van de implosie. Die hebben we opgeblazen met perslucht. En het tweede vat, die hebben wij opgeblazen door middel van waterdruk. Ja, dit is natuurlijk het vat wat we gebruikt hebben bij ons implosie-experiment. Hij is geïmplodeerd, hij is helemaal plat. Ik heb er nu een persluchtslang opgezet en dan gaan we hem onder druk brengen. Die was wel echt gaaf. Waar is het deksel? Volgens mij hoor ik hem echt daar achter neerkomen. Ja. Is hij er echt helemaal af? Ja, het deksel vloog eraf. Ik zag het al gebeuren. Hij begon te lekken. Hij begon nu zelf zo pss, pss, pss. Snap je nou waarom dat ik hem op zijn kop wilde zetten zo? Ja. Dan kun je nagaan wat er gebeurd was dat het deksel weg had moeten gaan als hij vast zat aan die slang. Ik heb net zo'n dekseltje eraf zitten hakken van zo'n ding. Dit gaat eigenlijk veel sneller. Hé, maar kijk. Het is gewoon een keurige stookpomp geworden nou. Hier. We hebben hier weer eenzelfde 200 liter vat. Deze keer hebben we hem helemaal gevuld met water. Er zit geen lucht meer in. En we gaan er nou nog meer water bij pompen totdat hij openbarst. Zo, daar zit minimaal lucht in. Dan die... Goed dan. Ja, deze zal een stuk minder hard knallen, want vloeistof is natuurlijk niet samen drukbaar. Dus we gaan het dadelijk zien. Scheurt gewoon open waarschijnlijk. Oké, gas erop! Dat was hem. Ik had eigenlijk wel gehoopt dat het deksel verder open zou scheuren misschien nog. Maar dat is gewoon, hij scheurt hier wat open en dat is het dan. Yeah. Ja, de resultaat is best wel een verschil, hè. Maar hoe komt dat nou? Ja, zeker. Dit vat die ging echt met een gigantische knal. Bam, de deksel eraf. Dat kwam met een boel geweld vrij. Ik zou zeggen, doe dit ook vooral thuis niet na. Want de onderdelen die vliegen echt een heel eind weg. De deksel, die moesten we echt gaan zoeken. Die lag echt een paar honderd meter verder weg. Dus dat is echt link. Ja, dit vat. Nou, dit was een stuk minder spectaculair. Ja, die scheurde gewoon een beetje open. En dat was het. Meer gebeurde er niet. Hoe kan dat dan? Hoe zit dat nou, hè, met gassen onder druk? Ja. Er is een wet die beschrijft dat, die van Boyle en Mariotte. En wat die eigenlijk beschrijft, is dat bij constante temperatuur, druk en volume zijn omgekeerd recht evenredig. Dat wil eigenlijk zeggen, als we hier de druk hebben, en hier hebben we volume, en deze gaat keer 2, dan gaat die gedeeld door 2 eigenlijk. En andersom. Woe, woe. Nou, hoe zit het nou met volume dan en de druk? We hebben hier een vat, 200 liter. En op het moment dat de omgevingsdruk is hier 1 bar... dan zit daar 200 liter lucht van 1 bar in. Nou, gaan we dat vat nou op overdruk brengen. En een manometer die begint altijd bij 0. Maar eigenlijk zou die beter bij 1 kunnen beginnen misschien. Maar goed, hij begint bij 0. Dus op het moment dat wij 1 bar op de manometer zien, dan zit er dus eigenlijk lucht onder 2 bar in het vat. Dus 2 keer 200 liter is 400 liter. Nou, we hebben gezien dat het vat openscheurde bij zo'n 4 bar. Dat hebben we kunnen zien bij de waterdruk. Maar ja, goed, de barsdruk van beide vaten is waarschijnlijk ongeveer gelijk.
Dus dan hebben wij dus eigenlijk 5 bar. Hè, want je hebt de omgevingsdruk van 1 bar die je niet ziet op de manometer. Dus we hebben 5 bar. En dat keer 200 is dus 1000 liter lucht wat in het vat zit. Dus op het moment dat er een verzwakking optreedt, net als dit, zo'n klein scheurtje, dan wil eigenlijk door dat scheurtje gelijk 800 liter lucht naar buiten. Ja, en dat gaat met een ontiegelijke knal. En ja, die druk die scheurt gewoon het vat helemaal open. En dat is wat we hier zien. Ja, en dan hè, hydraulisch. Ja, dat is een stuk minder spectaculair. We zien het. Het vat zit zelfs nog in elkaar. Hij is gewoon een beetje opengescheurd. Ja, het punt is, vloeistoffen onder druk, die blijven eigenlijk hetzelfde volume behouden. Dus eigenlijk als je gewoon 200 liter water hebt, bij een druk van 400, of zo, ja, bij 400 bar, kan ook, dan is het nog steeds 200 liter water. Dus op het moment dat er een scheurtje optreedt, of een kleine vormverandering in het vat, dan zakt die druk al meteen. Dus zo gauw dat hier een straaltje water uitkomt, ja, dan is die druk, die gaat gelijk eigenlijk onder die barstruk van het vat. En dan, ja, dan explodeert die dus niet. Ziezo, hey, maar dat was het dan. Hebben jullie nou nog een goed idee voor een experiment? Ik zou zeggen, zet het vooral even in de comments. En nou niet gaan zeggen, douw heel de vat vol met vuurwerk en laat het dan ontploffen. Want dat gaan we niet doen. Ha! Hey, mensen, bedankt voor het kijken naar deze video en tot de volgende. Ja, dat was goed.